Dit is de Hongqi EHS9. Een grote elektrische SUV die ik vorig jaar voor het eerst had gespot in Wetteren aan een laadpaal. En ik dacht van, wat is dat? Dat lijkt wel een Rolls Royce. Sinds een paar maanden kan je de Hongqi ook in België krijgen. En het is echt wel een feest om mee te rijden. Hongqi betekent rode vlag. En als je de wagen aanstijgt, dan krijg je zo'n ritueel. En zie je ook hier een rood licht. Hongqi is eigenlijk een automerk uit China die al sinds 58 bestaat. En die ook effectief wagens levert aan de president van China. Dit is de eerste keer dat ze dus wagens buiten China aanbieden. En sinds kort dus ook in België. Er is een lichtshow, ook achteraan een lichtshow. Dat deze wagen gelijkenissen vertoont met Rolls-Royce is niet echt zo'n wonder, want degene die de Rolls-Royce Cullinan heeft gedesigned, Jill Taylor, heeft ook deze wagen gedesigned. Voilà, drie schermen hebben we. Daar kan de passagier films kijken. Hier kan je de GPS en je CarPlay opzetten en hier zie je al je rijinformatie. Zoals je ook kan zien zijn er 6 zitplaatsen, 2 achteraan, 2 in het midden en 2 vooraan. Hij heeft een batterij van 120 kW. Waar dat je in deze versie, de Presidential Long Range, een 500 km kan mee rijden. En heeft een vermogen van 551 pk, wat handig, impressive en gewoon leuk is om mee te rijden. En het is ongelooflijk dat een bakbeest als dit zo'n immens grote SUV, 5,20 meter, kan optrekken van 0 tot 100 in onder 5 seconden, 4,9 om precies te zijn. Wat moet je doen als je met een Presidential Long Range rijdt? Die 500 km kan rijden. Ik heb even opgezocht wat 500 km is heen en terug. En ik kwam uit bij Reims in Frankrijk. Toevallig de Champagne-streek. Ik heb er een bezoek geregeld met een champagnehuis, Gotorbe. En ja, als je president bent, moet je champagne drinken. Hè? En we hebben het bereik om er te geraken en het bereik om er terug te keren. Dus ik hoop dat we kunnen gaan zonder te laden. Als we moeten laden, is het niet erg. Geen probleem. Er zijn tegenwoordig overal laadstations. En hoe ver je zit, je batterij, kan je dan hier zien als je aan het opladen bent. Dat is echt wel tof. En luchtvering, ook altijd goed. En, wat ze nog niet weten, er zit ook massage in de zetels. Je hebt de keuze uit 3 standen. Er is ook een manier om parfum in deze auto te laten rondgaan, maar de fragrance heb ik al opgebruikt. Dat was waarschijnlijk bijna ten einde. Je verschiet als je deze wagen ziet, misschien ook wel een beetje van de prijs, want hij kost toch wel 102.000 euro, deze Presidential Long Range. Niet dat dat erg is. Ja, is ergens normaal ook, want allez, je krijgt echt wel veel wagen. Maar deze wagen start ook al vanaf hoeveel? 60.000 euro denk ik. What the hell? Jezus. Ga ik dat zetten in de auto dat ik wil? Louis. En? Heb je plan genoeg, Louis? Ja. Oh, man. Heb je plan van achteren? Nou, ik ben met je nog wel van. Mooi jongens. Kussen je in je hoofd ook? Ben je dat met je ogen maar staan? Van je was. Ja, laat je maar. Ik ga je slapen doen. Wat is het? Dat zal ik vast doen. Een massage? Ja, dat is dat. Oh. Wat? Oh. Alleen even voelen. Yes. Is dat bij jou? Nog een minpuntje. Ja, het jou? Eerste minpuntje, geen massage bij jou. En er zijn ook geen bekerhouders. Nee, vast. Achteraan. Maar je moet eigenlijk stoppen met bier drinken. Ken je iets van champagne? Anders ik heb wijn voor dummies mee, ik kan al met je bij hen voorbereiden. Ja, weet je, hier duwt dat dan aan het zout aan boven? Ja. Ah ja, omdat dat juist duwt op je blik. Voor dieper te duwen. Ah. Ja, je kunt zo helemaal wegsteken. Voordat je de politie ziet en je steekt een pintje, kan je weer wegsteken. Ah, wat kan je dat? Dat is voor je hand van een kastje te openen. Ah. Maar eigenlijk, Ludwig heeft... En dan moet ik de handleiding lezen. Ik heb ze te zoeken in de handleiding om... de USB-aansluiting te vinden, maar... Het is een Chinees. Allee, dat is taal schaam. Ja, het is al Chinees. Alles? Ja. Na 78 kilometer hebben we nog 82 kilometer rijbereik. En nu vragen we me af of dat aan mijn rijstijl ligt. Af en toe wel een keer opgetrokken, maar... Af en toe? Dus die officiële termen, wat is dat? WLTA, WLTB, ik weet het niet. 502, dat is natuurlijk... niet echt correct, dus ik denk dat we voor de veiligheid dan even een kwartiertje onderlaan. Living on the edge, want we moeten proberen.
Ga het proberen? Ja, we gaan het proberen. Louis, niet tof in het wezen. Louis, wat denk je? Nee, we gaan het niet proberen, want ik ben zeer aan er niet gaan geraan. Voilà. Allo, wat denk je? Hey? Ik wil het niet proberen, ik ben... Allee! Kom aan! Ik dacht dat we heen en terug gingen kunnen rijden met één laadpunt. Niet dus. Niets van. Je zit erin. En Jenneke. En Jenneke. La connexie. Maar stop er een keer mee. Twee rondjes, ja. Zit erover. 18%. Wat? 106 kilowattuur per minuut. Kun je het zien of zo? Hopla. Ah. We hebben eigenlijk een kwartier geladen en we hadden weer 30%, dus 130 km weer dan we konden rijden en nu hebben we nog 60%. Maar het is maar 5 km meer, dus het lukt. En helaas 20 minuten laat. Toe mee. Waar dat is hier? Hoe leer? Hier is het verzeer. Ja. Hier heb je het is soms arrivé. Bonjour. Ça va? Excusez-nous. Enchanté, moi, c'est Johannes. Je suis là. C'est la première fois que vous venez ici en Champagne, vous êtes déjà venu? Non, c'est mon première fois. Ah, c'est flamand là? Oui, oui. D'accord, je parle pas flamand. Hein. Ah oui, moi, j'ai essayé de parler français. Ça? Parfait. Ah, ça, déjà, ça va dépanner. Cool. On peut boire un coup au calme. On doit rouler à j'ai une photo pour mon copain mécano aussi. Quoi. Ah oui, ça va, ça va. On voit le nom, on sait là-dessus? C'est le Hongxi. Wuxi? Hongxi, c'est écrivé comme attends, ça. Attends, laisse ça, je vais prendre la photo comme ça. Appareil photo. C'est la marque qui travaille pour le président chinois. D'accord. Ouais. Okay. Donc elle, ça veut dire bande rouge. Ouais, le drapeau. Drapeau rouge. Drapeau rouge, d'accord. Et ça, le chinois, oui. Oui, c'est ça. Et par contre, c'est ça. Voilà. Oui, okay. C'est une belle voiture. Ouais. Confortable. C'est très confortable. Et donc on a autant de pressoirs, c'est pas parce que alors, nous sommes récoltants manipulants. Il y a 4000 kilos, kilo. Là c'est 2500 litres, et là c'est des 8000 kilos, donc on fait un et puis il faut pas hésiter à poser des questions. Ouais. Donc là on est en train de chauffer le vin parce que comme on va le mettre en bouteille, on va rajouter des ferments et une liqueur. Donc on a un peu de sucre, un peu, il y avait des produits, c'est des levures naturelles. On va faire le ferment qui va... Donc on va en bouteille. Voilà. Voilà, ça c'est un assemblage de millésimes. Je vous laisse goûter ça si vous voulez. Ouais. C'est pas encore en... Si vous voulez goûter, ça c'est le vin clair, on appelle ça. Alors, c'est pas un verre à titrer. C'est le verre de la cave. Donc c'est un vin de champagne, mais qui n'est pas encore champagne. C'est la voire phase de champagne. Le fer, on l'a assemblé. Donc c'est pour ça qu'on chauffe, parce que comme il est passé, il était à moins 4 degrés la semaine dernière, il faut qu'il arrive à l'intérieur, il faut que ce soit à 12 degrés. Mais c'est énorme ici. Ah, c'est énorme, ça va. On fait pas la fermentation en barrique. On fait que de l'élevage. Les vins qui sont vus, on les passe quelques mois dedans. Pour le plaisir, on cherche pas trop à les lever. On fait une cuvée en champagne, c'est la cuvée percussion qui passe en barrique. Je veux juste faire un peu à plus complexe. Ah. C'est un confit dans le gemak hier. Donc là pareil, là, j'ai mis ça parce que j'ai des jeunes qui savent pas gerber jusqu'en haut, c'est moi qui les redégère et demain ils vont m'en remonter. Ouais. Mais la loi c'est 15 mois donc on doit conserver. On va évacuer les levures, on va les faire descendre en une semaine.
petit, voilà, on était, je regardais cache-cache, ma mère éteignait les lumières, j'avais pas de téléphone, et il y a des sorties de secours. Vroeger moest je dan zo doen, hè? Parce que là on a les levures qui sont en bas, oui. Et dans le temps, alors, ce qui se passe, ce qui gèle, ça gèle le col. On met le bouchon qui ressemble à ça. Voilà, et 3 au minimum. 3 au minimum. Ça permet d'avoir moins de. Ah, ici, il faut venir le soir, il y a des lumières. Ouais. Et ça, alors, c'est, je sais pas si c'est une maison moche, mais c'est. Voilà, c'est. Mais c'est bon, c'est beau, romantique. C'est vrai lieu de dégustation, on va faire une vraie dégustation. Ma mère a préparé. Ah, mais c'est plus que ça. Oh là. Ça, c'est pas tout cas. C'est que de la cuvée, deuxième litre. Pas litre. Quand même. Ah oui, santé. Voilà, allez, santé. Donc le prénom, prenez-moi. Merci, c'est Hannes. Hannes. Ouais. Moi c'est Bertrand. Bertrand. Rien, voilà. C'est bon, mais c'est plus facile que. Ah, voilà. Ça c'est du bon champagne. Et c'est marqué dessus le. C'est con, le ouais. Blanc ou Prestige. Ouais, ça va, voilà. Parfait. Voilà. Génial. Bertrand, oui. Merci beaucoup. De rien. Et Alors la pressoria, Oké, na een heel leuke rondleiding bij Champagne Gotthard zijn we in Reims geraakt met de resterende batterij. Nog 60 kilometer, nu nog 45. Een laadpaal gevonden, we hadden een laadpaal gevonden vlakbij ons appartement en die werd net ingenomen toen we er waren. We staan nu onder de grond. Aan hoeveel kilowattuur? 11. 11, dus we nog wel die moeten volgen. Top! Trekt hier verder iets. Dat is super lekker. In de parking traphal ruikt het meestal naar pis. In Reims ruikt het echt naar de parfum van een 16-jarige ex. Geniaal. Wat? Toen ik 16 was ook. Okay. Ja, fijn. En nu? Ik heb een paar lavage pons. Oui, c'est ça. Hallo? Debra? Ja. Hola. Hola. Wat is alle hier? Ja. Hola. Ja. Kom maar niet. Waar ben je langs van? Waar gaan we? Mag je de kathedraal gaan bezoeken? Vet wel, goed idee. Ja. Ga je mee? Ja, dat is goed. Die kathedraal. Ah, Pele die kerken wel. Quem canta comigo, canto meu refrão. Meu melhor amigo é meu violão. Meu melhor. Meu violão, já chorei, sentida de desilusão. Hoje estou crescendo.
esquecida, já não choro, não. Crazy cathedral, hier waren alle koeien van Frankrijk gekroond. Rijn was vroeger een van de belangrijkste steden van Frankrijk. Champagne is belangrijk natuurlijk. Canto meu refrão, meu melhor amigo, é meu violão, meu melhor amigo, é meu. Wat zegt hij van stripjes? Ja, stripjes dan vul. Ta-ta-ta-ta. 515 kilometer. En gaan we thuis gaan in één keer? Als ik kan hier niet, dan van hier niet. Tussen stoppen we momenteel nog 360 kilometer over. Het is nog 150 kilometer te gaan. Ik hoop dat we het halen. Ik denk dat het te maken heeft met de winter. Het is wat koud ook. Dat de batterij minder performt zoals ze zou moeten. Het batterijbereik gaat wel echt snel naar beneden. Is het omdat we met vier volwassenen mee zijn? Geen idee. We hebben trouwens nog niet gezien wat er onder de kap zit van voor. Ik ben benieuwd dat er een trunk zit. We gaan eens openmaken. Trouwens, ook leuk dit. Oei. Geen trunk. Nee, je trekt, de aandrijving. En hier Mochi, waarschijnlijk. Geen trunk, jammer. Zoveel ruimte. Não, pois eu sou sem compromisso. Sem relógio, sem patrão. Quem canta comigo? Canto meu refrão. Meu melhor amigo é meu violão. Meu melhor amigo é meu. Hoeveel batterij nog over? 119. 119 kilometer batterij over. Perfect. Oui. Hopelijk raak wij nog van. Rollenham naar Kortrijk. We gaan nu naar Antwerpen. Dag mensen, het is tijd om afscheid te nemen van de Hongqi EHS-9. Hi. Hongqi hoort het als je plaat tegen hem. tijd voor een final judgment. Eerst en vooral rijden, het is een wagen, dus je moet er veel mee rijden. Ik heb er 1500 kilometer mee gereden. En je zit in pure luxe, je hebt massagezetels, je hebt echt heel goede kussentjes hier dat je kan in nestelen. Ook voor de medepassagiers, we hebben 6 zitplaatsen in totaal. Zeer aangenaam, ruime stoelen, zelfs de achterste rij is best oké. Okay. Luchtvering, dus hij rijdt heel zacht. Hij heeft immens veel power, wat ervoor zorgt natuurlijk, dat is een beetje contradictorisch met een elektrische wagen, je moet op je verbruik letten. Ja, als je zoveel pk hebt om mee te spelen, dan doe je dat ook, maar dan gaat je batterij sneller beneden. Er zijn opties om het aan te passen. Je kan bijvoorbeeld kiezen voor de eco-stand, dan gaan er wat schermen uit, dan gaat de verlichting uit. En dan zie je dat er ook heel hard regeneratief geremd wordt. Terwijl dat op de sportmodus niet het geval is. Een voordeel en een nadeel, zoveel pk hebben, maar het zorgt er wel voor dat je de king on the road bent. Voor de rest, als het gaat over looks en interieur, ik vind het een heel mooie wagen. Ik vind het, er is over nagedacht, heel mooi neus, mooie lichtshow, veel details. Ja, je hebt echt het gevoel, ik heb hem veel mensen, als je in de stad rondrijdt ook, die echt opkijken van wat is dat voor auto. Veel mensen die je kent die er eens wilden inzitten en die echt wel onder de indruk waren van de manier waarop de wagen is afgewerkt. Ik heb de wagen, ik heb de dingen gebruikt, je kan de thema's aanpassen, je hebt heel wat schermen. Ik heb enkel dat scherm kunnen gebruiken voor muziek, maar niet voor video. Normaal gezien zou je moeten kunnen via USB verbinden met video en kan de passagier daar aan video kijken. Dat is mij niet gelukt. Ik zei eerst dat er geen Bluetooth was. Er zit wel degelijk Bluetooth op, maar het is enkel de CarPlay die niet verbindt via Bluetooth. Maar je kan wel gewoon bellen en zo via Bluetooth, dat is geen enkel probleem. Wat moet ik nog zeggen over deze wagen? Ja, laden. Ik heb dus opnieuw een week geladen. Ik heb aan een 22 kW paal gehangen de hele tijd, omdat die bij mijn thuis staat. Ik heb zelf persoonlijk geen laadpaal en dan was die de dag nadien opgeladen op 515 kilometer.
De range is 515 officiële range. Je merkt dat het minder is, maar ik zeg dat ligt vooral aan je eigen rijstijl. Ik denk dat je best wel ver kunt halen. We zijn naar Reims geweest. In het toren heb ik moeten bijladen en terugkeren. Die is gewoon een kwestie van rijstijl. Ja, ik denk dat het is. Hè. Dus ik ga die met spijt in het hart nu gaan teruggeven. Ik zou het wel echt overwegen als gezinswagen. Je hebt de mooie looks, je hebt het comfort, je hebt de 6 zitplaatsen voor als je de kinderen naar de voetbal moet doen. Vandaar ook dat de wagen een beetje vuil is, met al die vuile voetbalschoenen. En voilà, we zijn terug. Daarom afscheid te nemen. Dat was de uitvoering met een 5 zitplaatsen, zie ik. Allee. Dat is de uitvoering met 7 zitplaatsen. Ik had de uitvoering met 6 plaatsen, waarop de twee achterste zetels wat meer comfort hadden.